Okidoki, Daily Challenge tijd. Laten we eens kijken wat het vandaag brengt. Dit is... Was dit Abu Dhabi? Ik denk wel, hè? Ik denk dat het Abu Dhabi was. Als ik het goed. Of Dubai, moet ik zeggen. Als ik me goed herinner. Ik denk dat ik ook best eens even de Solomon Al-Haib. Hospital. Ja, ik kan wel altijd terugkeren, maar het gaat er wel om dat ik even. Ja, de E11. Dus deze. En dan zou ik de afslag naar de E66 zou moeten. Eventueel de D79. Ik denk dat ik het verder omhoog moet zoeken. Dit is de D79 hier. Waar zag ik die nou net verschijnen? Hier. Nee, dat is 78. Dit is de D79. Dit is E66. Dus dan zou je zeggen dat ik hier zit. Dus nog even. Ja, dat klopt. We moeten tussen de dingen. Dat is het noorden. Dus. Ja, dan zit ik nou hier. Dan zou ik in die bocht zitten, natuurlijk. Klopt dat? Nee. Het is een rechtstuk. Want dit is die afslag al. Zullen we ietsje meer deze kant op zetten? Nee, want hier, hier zit die split al wel, maar... Even kijken, want hier ga ik een tunnel in. Dat zou deze dan kunnen zijn. En daar zit ik... Het zou er in ieder geval heel dichtbij moeten zitten wat mij betreft. Ik zal het zo zeggen. Het zal niet zijn dat... Even kijken, heb ik iets anders? Waar is die McDonald's? Oh, tankstation. Wacht, misschien... Dat wil net voorbij. Ja, ik wou dat zeggen. Wat? Dat was hier. Nee. Ach ja. Hallo. Yes. Oké. Ik mag aannemen. Dat als er Manila op staat, dat het ook Manila is. Misschien ook wel niet. Nou, we zullen zien hoe vaak we nog Manila tegenkomen. Want het ziet eruit als een grote en drukke stad, dus... Het kan ook gewoon zijn dat dit een wijk is natuurlijk, hè? Dat CH Nelson. Hopelijk. Even kijken. Maar eens even kijken of we misschien wat meer kunnen vinden dat... In ieder geval bevestig dat het inderdaad... Manila is. Maar dat was, ik weet te weinig van de grote steden in de Filipijnen om te zeggen per definitie dat dit inderdaad Manila is. Maar ik zou denken, gezien de rest, dat dit dan toch wel gewoon Manila is, zeg maar.
Want het zou zo raar zijn als het niet zo zou zijn. Het is ook niet dat ik al een groot gebouw ben tegengekomen waarvan ik zeg dat het makkelijk te metro ben. Ik denk dat dat... Ja. Metro Group, Metro Bank. Ik denk dat dat... de goede... dingen is. Of ik moet de naam van deze weg zien om te sporen. Ben ik misschien wel iets te laat achtergekomen. Metro Bank. Metro. En dan straks dit. Nogmaals, ik had er ook nog steeds rekening mee, hè, dat dit niet Manila is. Oké, dat is wel Manila. Top. Gelukkig. Dit. Ja. Het ziet eruit als een toeristische locatie. Met die twee kastelen aan ieder eind. Maar dat zou betekenen dat er in ieder geval ergens iets van een bordje zal staan. En ook wel gelijk een duidelijk bordje van: hé, dit is dit. Nou, zoiets als dit. Oh, is een blinde vlek is. Ik kan het niet zien. Het is in Europa. Is dit. Oh, misschien niet. Jarra Jawara Surplus Rand. Oh, ik had gehoopt dat het daarop zou staan. Helaas niet. Wat is dit dan? Is dit... Ik vind het niet tof. Oh my god, ik heb geen idee wat het is. En je krijgt ook gewoon zo weinig beweegruimte. Is dit... Hallo, dank je. Want het zal er vast wel erg staan, hoor. Ik heb echt totaal geen idee wat het gaat zijn. Wat ik zeg, ik hoop gewoon dat ik hierboven... gewoon gelijk iets aantref van wat zegt van... Hey, welkom in... puntje, puntje. Ik wil naar die dingen toe, naar dat... met die poster daar. Dat ik in ieder geval kan zien welk land dat het is. Is dit... Ik neem hier een gok mee, hoor. Stockholm, rechts. Hallo. .ee, dit is Estland dan, denk ik. Tallinn. Dat is het beste wat ik heb. Dat is echt het beste wat ik heb. Maar het was niet Tallinn. Het was wel Estland, maar dat was iets heel anders. Ik ben blij dat ik een .ee gezien heb, anders dan... Dat was slecht afgelopen dan. Als ik hem in Stockholm had laten staan. Weet je waarom ik in Stockholm deed? Ik moet het eigenlijk gewoon niet zeggen. Maar, omdat het lettertype op dat lettertype van IKEA leek. Ik dacht, ah, het is IKEA. Dit... Nee, dat was...
dit is ook weer zoiets dat ik waarschijnlijk wel zal vinden wat het is. Hopelijk. Ik denk dat ik dit weer in de richting van... Is het in dezelfde richting als we net zaten? Kijk nog. Ah, dan was dit natuurlijk net een blinde vlek. Jesus, hallo. Oh, dit is ook een blinde vlek. Dit ook, fijn. Dat is... die tower. Met die... Ah, nee, dat is ding man. Ja. Latvia. Ik hoop eigenlijk dat ik dat nog bevestigd krijg op een of andere manier, maar... Voorlopig ziet het er niet naar uit. Oké, kom op. Die bus terug hebben. Ik weet dat er heel soms nog wel eens iets op staat. Dit lijkt mij niet. Dit lijkt mij dan. Gaat dit dan. Oké, dit moet de Alderi en Riga. Riga, ja, oké, top. Top. Kunnen we even opzoeken naar Alderi wellicht? Ik weet dat Riga... misschien ligt Riga er heel ver vanaf, maar... Ik had ook niet aan mezelf moeten twijfelen. Eerlijk gezegd. Dat is naar het zuiden toe, dus inderdaad inderdaad... 13 kilometer, oké. Okay. Maar ik had ook niet aan mezelf moeten twijfelen. Want ik weet dat die letters met die strepen erboven, dat het echt alleen maar in dingen kan zijn. In, hoe heet het? In, kom niet op. In Letland, dus. Waar is dit, joh? Jeez. Ik zou zeggen Canada en dingen. Dat is op dit moment mijn compleet blinde hok. Ook Canada en dan niet Nova Scotia, maar Newfoundland. En eventueel kan het ook, maar dat, die liggen allemaal allebei compleet andere einde van de dingen. Ik moet zien of dit. Ik moet zien uit te vinden of dit Amerika is of dat dit. Canada is. Want als het Amerika is, dan is het waarschijnlijk in Alaska. Maar als het Canada is, dan is het waarschijnlijk in de buurt van Newfoundland. Een gele streep helpt me niet. Ik moet een snelheidsbordje vinden. Dat is zo jammer, want het was echt een goede score tot nu toe. Oh my god. Durf ik de gok te nemen? Durf ik per definitie te zeggen van dit is Newfoundland? Ik kan me echt heel duur komen te staan hoor. Dat geef ik heel eerlijk toe. Maar ik heb voorlopig nog niks gezien wat echt
heel Amerikaans op mijn hoofd komt, zeg maar. Is dit... Fox River Island. Ik weet niet of dit de vlag van Nova Scotia of van dingen is. Of dat het Nova Scotia is. Oh! Ah! Yes! Eigenlijk maar een ronde die zo goed gegaan is. En dan zo een laatste ding treffen. Dat was als het onderdeel van het spelletje. Hè? En als het Alaska was geweest, ja, tuurlijk had ik nog bepaald dat ik het niet goed had geweten. Had ik dat soort gek. Ja. Maar blij zijn dat ik 1000 punten had gehaald. Maar, ik wil sowieso gewoon de laatste, als je kijkt naar de laatste 4 dagen, zijn gewoon heel goed gegaan eigenlijk. En deze nou ook, dus, yay, woehoe. Maar goed, dat was hem in ieder geval voor vandaag, en dan zeg ik tot morgen.